Hier in het bos, met het koninghert en Silakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert. En Harry Haase. Pom, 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 pom. Ja. Ja, zo ben ik wel klaar voor het grote feest. Oh, nee, wacht eens eventjes. Ik had mijn gouden koningsketting nog nodig vanzelfs, hè. Die zit op slot vanzelfs. Harry! Zou die kaai toch wezen? Hier is de enige echte Harry Haase. Zie maar. Nou, ik heb mijn kaai nodig. Oh, de wat? De kaai. De kaai van het kostje. De kaai. Ja, du wist toch wel wat een kaai is? Ja. Ik heb mijn gouden koningsketting nodig, hè, van het grote feest bij Koningskiep. Dus... Nou, hop. Ja, nou, rustig maar. Ik zie je wel om een kaai. Nee. Ja, oké. Ja, dat kent wel, ja. Ja, mooi. Even goed nadenken, Harry Haase. Een kaai. Wat een grappig woord. Maar wat is nou een kaai? Witte je het? Wat is een kaai? Een aai. Zie eens een aai. Nee, ik zie je een kaai. Nou ja, een kaai ken ik net van die lissen. Een aaibol. Maar er lijkt toch een kaai op de tafel. Nee, dit is een sleutel. Ja, dat is dus een kaai. Vol nee, dat is een sleutel. Wist u dat net eens? Dat weet toch elke niet in? Maar ja, wat is een kaai? Het klinkt als iets wat grut is en iets wat zwier is, ja. Wacht je eens even. Oh, dit ziet eruit als een kaai. Hakka, tjaka, kaai. Oh ja, hier kan ik wel een kastje maar hier beslaan. Dat is dus een kaai. Het bloed, Harry, nou. Hier ben ik al. Hakka, tjaka, kaai. Ho. Ja, dan mag het een grapje vanzelfs. Dat is net een kaai. Oh nee? Nee. Grapke, dat wist ik wel. Oh, dat is een bijtol, Harry. Bijtel? Ja. Ja, grappig, hè? Ja, zo'n grappig woord, hè? Ik dacht, ik neem het maar mee. Dan kennen we een lijstje. Nou, aha. Nou, zie je nou die kaai maar, hè? Ja, oké. Het wordt het nog langer vanzelfs. Nee, dit is het net. Even zien hier. Aha! Dit ziet er precies zo uit als een kaai. Vind je hem net? Ja. Hier kan ik mooi een kastje maar hier beslaan. Hakka, tjaka, kaai.
juist wel. Ja. Ja, ik heb het al. Hakka, tjaka, Ho. Dat is een knieptange, Harry. Knieptangen? Ja, een knieptange, ja. Maar dat is ekkels zo grappig wordt. Maar je kan je toch prima een kastje maar slaan. Ja. Oh, dan gaat dat kostje toch stikken. Dan leidt je ergens in het bos of in de keuken een kaai. En, nou, die stekt in het slot, die draait om en dan tjaka. Ja, maar iets was in het slot stekst en dan omdraaist en dan tjaka. Dat is toch gewoon een sleutel? Ja, correct, ja. Sleutel, kaai, sleutel, dat is hetzelfde, ja. Wat krijgen we nou? Maar wist Jim dat? Nee, toch zeker? Nou, hop, ziekje, ja. Keuken of bos. Ja, oké. Oh, wat een troep. Oeps. Maar ja, waar is er nou? Oh ja. Dus dit is een ding dat 2 namen had? Sleutel en of kaai. Dat hakt toch zijn? Sleutel is Nederlands en kaai is Fries. En in het Engels is het key. Dus dit ding, het draaienamen? Heel speciaal. Tadaa! Nou, eindelijk de kaai. Of de sleutel? Of de key? No. Ja, nou, doe nou maar. Ja. Hakka, tjaka, ketting. Oh, hakka, tjaka, kaai. Oh, ja. Kaai, ketting.